Marius, alle mensen het een vrede dat ik hier kon zijn van deel en de boodschap brengen. En dat is een bijzondere dag van deel, Mamesdag. Ik zei het eerst al dat, mij ging het allemaal zo erschijnen op Mamesdag, wenn mij weer dat zo einfach voor Mom wordt te kijken. Ik kan daar een beetje, ik wist welke bloem zij gleich, Mom gleich de kleine bloem. En zo, ik lees het allemaal uitgebracht, der bloem, niet hier dat smalle, maar mij ging het schijn er bloem brengen. En op dat zien er op Vadersdag, dat we mij schwander, wenn mij fällt sich allemaal zo daar, hoor alle tools, en hij hoort alles wat aan veel, perfumes en knipsmasters en alles. Aber Mom, dat we allemaal zo special in ons huis en wordt brengen. En ik hoop dat jullie dat van daar ook. So we vangen van daar een nieuwe boodschappen aan. En dat is waar 4 zindel zijn, van daar en 3 zindel meer. En so we willen kijken naar Jozef zijn leven. En ik nam de reid gemerkt, God die wil ons reid merken, hij merkt die reid. En ik nam dat leiderschap lektion van dat leven van Jozef. En wanneer we naar Jozef kijken, mij interesseert de geschichte, hij was een jong, 17 jaar oud, als hij dus een droom had, als God hem roept. En hij was een beetje spoiled, würde we zeggen, een beetje verdorven, het kind im heim. En we waren meest voor het kijken, dat zoals hij op was, wohin dat ze staat zo weer. En zo damit zeg ik niet dat ze 17 jaar alle ze staat zijn. We hebben 17 jaar hier in onze kerk, wat de zeer wijs zijn en wijze stouten verweg nemen. Maar Jozef, die weer een beetje interessant, als hij op was en hij verzocht zichzelf een hecht te geven. En we waren een beetje naar Jozef zijn leven kijken, zijn, wat kan we daar leren van dat als een leraar, wat kan we betere leraar worden door het leven van hem. Wanneer we naar Jozef kijken, hij was 17 jaar oud, hij had een droom, God roopt hem, maar dat duurde een lange tijd, dat hij den cirkel ganz ram weer, en wo hij de tweede hoogste in de wereld kwam te die tijd, en dat ganze Königreich. En niet plus wie hij de vice-president, dus van daar hebben we een president, nou nog een vice-president, dat meint, wanneer de president op eenmaal niet meer daar is, dan moet de vice-president dan stoppen. Hier is het zo weer het ganz anders met Jozef. Hij was wirklich de tweede hoogste in de wereld. En alle mensen antwoorden te hem en hij antwoordt te Pharao. En so hij had zeer veel invloed. Maar hij vangt aan als een 17-jarige jong en een beetje verdorven, een beetje spoiled in verschillende karakter issues wat hij had, dingen wat hij moest nog een beetje traag gehalten. En maar hij was op en hij liet zich leren, God de melk am rijd en dat hij kon de tweede hoogste worden in de wereld. Nou, we waren vielleicht nicht alle de tweede hoogste worden in de wereld. Aber in die wereld waar we zijn en waar we op was en God wil hebben, dat we zullen invloed hebben, we zullen de wereld veranderen, du zult de wereld veranderen waar immer du bist, bloos dat du kannst een invloed zijn en de wereld veranderen. En wer weet, hoe dat alles wordt gaan, wanneer we bloos deemoedig zijn met de leeuw waar we nu krijgbaar zijn. En zo van daar mijn boodschap, die heet deemoed, merkt die ruit voor Jeläajenheiten. En Jeläajenheiten op Engels wordt zeggen opportunities. So wanneer we deemoedig zijn in de leeuw, krijgen waar we nu zijn, God die kan ons brücken, God die merkt ons ruid voor grotere dingen. Hij wil ons een promotion geven, hij wil ons een hek geven naar de nächste level. Krijg je met Jozef. We zijn alle hier ook om leraar zijn. We zijn alle leraar en hij wil hebben dat we zullen de wereld veranderen voor hem. So we zijn alle leraar. En vielleicht feilst du die van jou dan niet nur. Maar manchmal vangt het met ons zelfs aan. Ik vang met mezelf aan te leiden. En vielleicht bij de arbeid waar ik zie, met mijn familie, mijn vrienden. En waar immer het is. Maar we zijn alle leraar. God heeft ons geroepen om leraar zijn. En wat er meermaal passiert, wat we waar zijn in deze lektion ook, maar wat in ons leven meermaal passiert is, wanneer zware dingen in ons komen, dan back we terug en we schrijven dat alle te zien en dat helpt ons dan terug, dat God ons niet kan brücken voor wat hij werkelijk wil, wat hij wil erreichen met ons. Wanneer we worden naar Jozef zijn geschichte kijken, de nächste paar der waar we dat kijken, wanneer hij wordt haar bloos opgegeven en je zegt, dit is met euch, dit is niet fair. En mijn broeder die verkijpen me, hij was een slaaf en hij werd in jail neergestapt. Al die dingen waar we nu kijken, hij wilde alweer haar kunnen zeggen, dit is niet recht, dit is niet fair. En ik schmied het nu alle weg. En dat is wat meermaal met ons mensen passiert. In onze organisatie, onze arbeid, wo immer het is, in business, even in de kerk, wat immer het is, dat komt vielleicht wat jij in ons en we zeggen, oké, dan zie ik durch met dit en dan gaan we een andere weg. En dat helpt ons terug van waar God ons werkelijk wil aanbrengen. En zo God heeft een plan voor ons, heeft een plan voor die, hij heeft wat bijzonders voor die en hij wil dat du zoals een leraar zijn. En zo dat is wat we willen uitnemen uit deze nächste boodschappen. En wat we waar zijn is dat God is de weet,
Gott die eint alles, en wie zullen bloß enger doen zijn te arm. Hij is de Wirt, en hij is de Haar, aber hij is zo lieftolig te ons, dat hij zegt dat, ik zie jullie Gott, en hij naant ons Kinder. Wie zijn seine Kinder? Wirklich so, wie seine Diener, seine Servants, aber hij naant ons Kinder, wenn hij is ons Gott, en hij wil haar, dat wie zullen bloß een Engerscheid merken. So, jeder einer kann einen Engerscheid merken. Wie verloren uns manchmal ab Janem, ab den, die wird vielleicht in unsere Gegend was down, die wird vielleicht was down. Ich guck Jana, wird noch mal abstunden, was down. Aber wirklich hat Gott für uns alle in Raub. Und vielleicht bist du all da, dass du die, falls du hast, yes, all die Länge den Weg, dass du auf den Raub bist und weil es nicht das ist, wo Gott die will haben. Oder vielleicht bist du auf einer Stadt, wo die sich so feilt, ich weiß noch nicht ganz genau, was das alles soll. Wo ich nur sehe, das kann ich bis nicht glauben. Gott hat mir eine Vision gegeben, Gott hat mir einen Traum gegeben, und das, was hier zu mir passiert, das bis weit bis jedem streckt. Das ist nicht, was soll passieren zu mir. Ich kann ja doch, ich würde dort sein, aber ich dachte, das wird zu mir passieren. Und wenn das du bist, dann werde ich bis Mut merken, durch diese Feier sind ja, dass wir bloß treu sind, in dort, wo Gott uns nicht anraubt, und dort er uns kann Reid merken für die nächste Stadt, für die nächste Stadt. So wir müssen demütig sein, das ist unsere Botschaft von der. Wir wollen humble sein, demütig in den Area, wo Gott uns hat. Nu haben gesagt, und dort wird uns Reid merken für Jeläajenheiten. Opportunities. Jeläajenheiten sind da alle wen zu haben, wo wir keinen Einfluss haben. Ab dem Jesseljahr-Weg, ab dem Financial-Weg, ab alle Wege, wir können Einfluss haben in dieser Welt, wenn wir uns Leute Reid merken und dann werden die Jeläajenheiten kommen. Gott wird uns die Jeläajenheit geben, wenn wir uns Leute Reid merken. Und so das ist meine Botschaft von der. Und aber mir ankert von der ein bisschen anzufangen mit Josef seine Geschichte, ein bisschen den Baum bechecken, den Familienbaum, würde ich gerne sein, wo er von herkommt. Und so von Abraham habe ich hier, Abraham, der hat einen Sohn, der heißt Isaac, und Isaac, der hat einen Sohn, der heißt Jakob. Und Jakob wird der Vater zu Josef. Und so Jakob, dat wir ein bisschen hänger letztes Jahr, ein bisschen hänger Rikscha jung. Und er hat mit seinen Schleckweh, wenn ihr die erste Mose war, lese ich ein bisschen hier, wo Jakob, was dort für ein Guy war. Aber er hat mit seine Weh, ein bisschen Schleckweh, ein bisschen hänger Riksch. Und so ist dort Dinge. Dat is niet de Geschichte nu groot, maar dat is weer Jakob weer. En dat krijgt dus mij nu mes. Ik zie niks te staan. Maar dat zijn weer wat Jakob weer. So hij komt naar deze barm en dan is deze schmakke meal daar en die jaft schoopt de woede. En hij valt voetsen leven met die. Dat is Rachel. En hij denkt zo, met die wil ik mij bevrienden. Wie wil zijn love at first sight. Dit is het hij doet, dat is de schmakke meal. En met deze wil hij zich bevrienden. En zo hij traf de familie dan, hij jet naar zijn toekomstige schwiegervader. En hij zegt, Laban, dat is de schwiegervader. Hij zegt te Laban, ik wil mij met die dochter Rachel bevrienden. En dan zegt de schwiegervader, ja, du kannst die met die bevrienden. Maar de prijs voor de maal is dat du was 7 jaar voor mij schaffen, een korte tijd voor. Ik dacht dat würde zijn, dat jij hem dan een zeer lange tijd voor. Dat zegt, dat we een korte tijd, en we de 7 jaar aan. Nu is het kaasdag. Nu je hebt het kaas en dat wordt uitgereikt en die laden de mensen aan. En de mensen komen, dat je hebt kaas. En dan Samarius, dan waakt Jacob op. En dan wordt de ene heeft zich met de rechte maal bevrijd. Heeft zich met Lea bevrijd. En ik weet niet wat het heeft gebruikt dat het bij Samarius deed, wat hij dat aanwaart. Maar dat deed bij Samarius, wat hij dat aanwaart. En ik weet niet, had hij te veel koffie gehad? Had hij meer candles gefehlt? Ik weet niet. Op een andere weg, die had zich met Lea bevrijd. En de Bijbel zegt dat ze kunnen niet zo goed zijn. En andere weg, zegt niet zo smak. En aber hij weer werkelijk in leven met Rachel. Hij trekt naar zijn schwiegervader en zegt, dus wat gaat hier aan? Ik heb 7 jaar geschaft voor Rachel. Nu hast du mir deze maal gegeven. En de Laban, de schwiegervader, zegt, wel, weet je, dat is niet zo recht mooi hier, dat de tweede oudste zich kan bevrieden. Werkelijk, dat de oudste zich allemaal bevrieden. Lea is de oudste. En dat is hoe ik deed dat plus, ik switch dat aan en nu is dat die vrij. Aber hij zegt, hier is het gouden ding. Wenn du nog einmal Rachel was, schaffen hij 7 jaar voor mij. En dan wil ik die Leute met bevrieden. Hij zegt, voets, ja, voets. Because met deze ik in live gevallen, met die wil ik mij bevrieden. So ze merken deal. En hij wordt nog einmal 7 jaar schaffen. Hij is een werk met taub. En dan bevried hij zich met Rachel, met Rachel. En zo, nu is hij met zijn vrienden taub. En zo is het dan is. Nu wil ze aanvangen kinderen te hebben. En Lea, die kon voets kinderen hebben. Ze hebben Ruben, Simeon, Levi, Judah. En hebben ze een jongen als de nächste. En Rachel heeft allemaal nog keine kinderen niet. En zij wil ook kinderen hebben.
und sie ist über dem ein bisschen verdrisslich, und sie reden mit Gott, und sie schulden mit über Gott, und sie jetzt nur Jakob und sagt, was ist der $12 Tüblich, ich will auch Kinder haben, zu der Zeit wird es noch Dollar so, dass die früh ist, die muss die Kinder haben, dass es sehen wir meistens ist, dass wir ein bisschen ein Curse, oder dass wir nicht ein gutes Ding, wenn sie nicht Kinder hat, und dann hast du eine gute Idee, nur ihre Meinung, dann sagst du dort, weil mein Vater, der hat mir Bilhai gegeben, das ist meine Kirche, sie jetzt nur Jakob sagt, wieso befriest die nicht mit Bilha, und dann kostet mit Kinder haben, und dann wollte ich mir am die Kamera sind, dann ist es meine Kinder. Und Jakob sagt, okay, dann darf ich eine Heimelkasse haben. So, dann hat sie Kasse, und dann befriest er sich mit Bilha. Dann hat sie kurz 2 Jungs, Dan und Naphtali, und dann sitzt Lea dort, und dit zijn zesteren hier, Lea en Rachel, so dat is eerstens al niet een goede idee. Dat is een andere boodschap, daar wil ik van reden. Maar anyway, dan zeg ik Lea, wel, ik heb ook een kerkje. Zilpa is mijn kerkje, en zij kunnen ook niet meer kinderen hebben. So zij het terug naar Jakob en zeg, bevriedig met mijn kerkje Zilpa, en dan kon zij kinderen hebben, en dan wordt dat zijn ze mijn. En Jakob zegt, oké, dan doen we dat haas hebben. Dan bevriedig zich nog eenmaal, en dan heeft Zilpa Gad en Aser. En dit is een lange tijd, de tijd jetzt voorbij. Wie weet dat is niet alle even. Dat zijn meerdere jaren al vergaan en Rachel heeft immer nog keine Kinder. En dan op einmal passiert dat Lea en Heimel waren 2 jongens heeft. Dit zijn al 10 jongens hier, Issachar en Zebulon. Heeft Lea en Heimel 2 jongens. En Rachel, die redt met God en ze beet met God. En dat zegt dat God, die zit op einmal En dan is ons hero Jozef geboren. Hij is de oudste, nur dem is de Heimel Benjamin. Komt er nog daarheen. En zo, dit is een lange tijd wat hier vergaan is. Ik weet niet hoeveel tijd, kan zijn, vielleicht has het 20, 30 jaar, nog zeven oud is als de Ruben al wat zijn. Maar ik stel me zo ver zijn, na het jaar vergaan. Nu is Jozef hier, en hij is een beetje in deze interessante beeld hier van deze familieboom. Hij is het eerste te Rachel, hij is een eerste geborene, maar hij is niet het eerste hier, ook niet het laatste, zo hij is het middelste kind. Wer van jullie is het middelste kind? Wer is het middelste? En val je een beetje uitgeloten? Ja, die document kwam. Die vallen uitgeloten. Wenn, bij ons is het ook zo. De eerste, die past de Zeier ab. Onze kinderen zijn, wieso? Hier zo wordt de Zeier abgepast. En de jongste, die kon niet al meer. En de middelste zijn, wie had beides niet kunnen. Dan wordt die abgepast ook niet. De middelste kinderen, die vallen zich manchmal uitgeloten. En hij deed ook. Hij valt zich uitgeloten en hij wil bij hier het eerste hier. En wie wordt het in de geschichte zijn? Dat Jakob, die gleicht am Zeier. En zo hij weer het eerste daar. En wie wordt nu de geschichte aanvangen? Dit is de familieboom zit. En dan zegt het, hier is de geschichte van Jakob, zijn familie. Als Jozef 17 jaar oud was. Zo wanneer het zegt 17 jaar oud. En wanneer het zegt, als Jozef, ik geloof, dit is een grote geschichte. We moeten denken dat we een grote familie, 12 jongens, die 12 stam van Israël kwamen uit de 12 jongens. Wie weet dat we nog een dochter erbij. Vielleicht zijn er nog meer dochteren was. Ik weet niet. Eine weet wat zegt in de Bijbel zegt het. Maar wanneer het zegt, als Jozef, ik geloof, dit is een grote geschichte. Wenn we een grote familie, en nu komt zijn geschichte hier op eenmaal op. Als hij 17 jaar oud was, dat hij met zijn broeder top dat Freiheiten. En hij schoof met Bilha en Zilpa ergens, so dat zijn die van de andere vrouwen. En dan klaut Jozef te zijn vader over zijn broeder. Wer is in een heim opgewassen, wo allemaal einer die geklaut was? Okay, het meer heen gaan hij. En zo gleich met den Klauer, no, wenn die komen dan alle stel zijn, nu kan niet wat zijn, wenn die wat de elder gaan zijn. En als het nog mal zo dat die wat de klauen jet, dat die zeggen van wat zij doen hebben, nee, kijk mal, die zeggen niemand, die zeggen best allemaal van de anderen. De reason waarom de kinderen komen klauen is, die willen favor hebben van de elderen, die willen hebben dat die zullen eindallen gelijk, die zullen mee zijn, jans en die slechte, kijk, ik heb niets gedaan. En dat, deze jongens, wie worden zijn, wel hasselijk ze worden, even dat die allemaal klauen ging. En so hij weer een beetje de klauwen en wil de attention hebben voor zichzelf. En Jakob gleich Jozef Dollar als irgendwas van zijn kinderen. En dit is ook niet een goede idee. Wenn sie al 12 kinderen zijn, of 13, hoeveel immer dat zijn, dat schafft niet, wanneer einer dan de favorito is en die dingen krijgt, wat de anderen vielleicht niet krijgen.
En de oorzaak waarin hij een beetje favorite weer, waarin Jacob am dollar gleich, als wils Jozef klein weer, als Jacob al ella geworden weer. So Jacob wil een beetje ella, dat zal we door in den familiebaum. En dat wo wij, hij Jozef zo zei gleich. En ik stel me zo voor, dit weer de vrouw, met wat hij ten eerste mal in lijf haalt, dit is mijn vrouw, en die heeft me nu een zin gegeven. En zo Jozef, die weer special, so hij gleich den dollar. En Jacob, die maakt einen schmacken Rock. Dat is waar de coat of many colors herkomt. De Rock met een deel kleur. En dan hebben we deze kleur hier bij. Dat komt van den Rock van de veel kleuren. En als die Brüder zagen, dat de Vater aanbeter gleich als aan, stieren aan dort. En zij kunnen niet meer vriendelijk te hem reden. Nou, ik geloof dat je meer daher dat ze niet bloß kunnen vriendelijk reden. We worden nächste Passion, nächste Sonntag, wo wir sein, wo sie planen am Dood zu merken. Und über dem, dann können sie dort so stahlen, well, sie werden nicht Dood merken, aber wir werden verkeipen, all die Dinge. Und euert dort über den Jungen, und sie werden wirklich da über am. So hier kann ein bisschen sein, der dicke Lauf, was du in der Familie hast gegeben. Die sind sich all einig und gleichen dort nicht, dass die mehr Schmacker kriegen, dass die Vater am gleichen, all die Dinge. En dan zegt het, en nu neemt zich dat nog zo ram, dat Jozef einen Traum hat. So dat is één ding, en dat hij zijn Brüder den vertelt. Ik geloof, dat zijn twee dingen. Ik geloof, en wie weet dat dit Traum, dit weer werkelijk een Traum, wat hij kreeg van God. Dit wordt werkelijk passiert. Dit is een Traum, dit is een vision, wat God am geeft. Maar ik geloof, een van de troubles, wat er weer is, dat hij zijn Brüder den vertelt. Hij heeft vertelt zijn Brüder den Traum. En dit is wat de Traum zegt. De Traum maakt de Brüder nog hasseliger. Hij zegt, hör mal, nu hör mal alle naar mij. Ik had eens een droom. We brachten alle gaven top op een vlek. En groot zo, met eenmaal recht, mijn gaven zich stijl aan. En jullie komen ramdij en schneiden zich ver, mijn gaven. En zijn Brüder zeiden, meinst du was even ons regieren? Meinst du, dat du was even ons regieren was? Meinst du was mag even ons hebben? Als hij aan dit syndroom vertaal, waren de Brüder nog hasseliger. Ik had het heel gemerkt, wanneer op Engels zegt het, zoals hij zijn droom vertaalt. The way he talked about it. Zoals hij van den droom vertaalt, dat maakt het nog hasseliger. Op die zegt het, als hij den vertaalt. Maar ik stel me zo ver, hij is naar zijn Brüder gekomen en heeft gezegd, dit is het wat worden. Mijn gaven, die wordt opstaan, je wordt nog zijn een dag. Je wordt nog bieden voor mij. Ik zie meest de jongste daar, mij has gleich so goed behandeld tussen, wat allemaal, alles wat allemaal hij heeft gezegd. En een dag wil je zijn, jongens, je wordt nog knijden voor mij. Zoals hij van den vertaalt, dat maakt de Brüder zeer hasslich. En ik wil hier een beetje aanhouden zijn, wanneer du een vision hast van God, en du een droom hast van God, en God de leidt die we gaan, du fällst God wat die we gaan leiden, dan zie voorzichtig, zoals du was van den vertaal. En met wem du was van vertaal. Er waren soms zijn, die waren vielleicht hasslich, die waren, wenn den vision wat du hast gehad. Die wir nicht met erg, die droom die wir zo, wie weet dat die wat nog alle zo waren. Aber zoals hij daarvan vertaalt, maakt de Brüder hasslich. En ik geloof, we moeten oppassen, want God ons een vision geeft, dat we niet ondergaan met dat doel aan zijn. Je wordt nog een dag zijn, ik wil zo en ik wil het opbouwen en ik wil het dit doen. En dat is waar we vielleicht worden met zeggen, kind hebben. Ik wil met wegbakken van dat. So we oppassen, waar we met dat deel, want God ons een droom geeft. Ik geloof, ganz snel, God de geeft een droom, God de geeft een vision, de Heilige Geist de redt te je. Maar dat merkt een Engerscheid, waar we te de nächsten davon vertalen. Vielleicht haben verschiedene Dinge, was in dein Leben angeht. So werden wir aufpassen, wo wir davon vertrauen. Und dann, und Josef hat einen Traum und verteilt seine Brüder den, okay, hier, wir wollen was. Ich habe Wara geträumt. So, die haben nach Wara einen Traum. Und ditmal stelle ich mir so vor, wie wir mit seiner Familie taub, vielleicht auch mal ein Onkelstasch, oder was immer, wenn das sagt, dass der Jungs, die Brüder wieder alle und seine Mutter wieder. Und so, ditmal sagt schneiden sich die Sonne en de maan en aufstehens voor mij. En als zijn vader en zijn Brüder den droom vertelt, zal zijn vader amen zeggen. Wat is dit voor een droom? Zal ik en die Mutter en die Brüder ons werkelijk voor die wat op de eerd snijden? En zijn Brüder weer am afgenstig, maar zijn vader behält het alle.
de Vader, die behält het. De Vader, die dachte even no. Ik glaube, de Vader wat hij aanvangt te denken, wanneer is dat something wat er hingen is. En de bruid vangen aan afjenstig te worden, zoals hij door van zijn droom vertelt. So wat we wel van daar nog kijken is, dat God heeft een plan voor ons alle, van jeder einer. Hij heeft een bijzondere zweig voor ons alle. Du hast een bijzondere zweig. Gott heeft een purpose voor die. Du hast wirklich aanhalt. Wie zei manchmal, met mij hält het niet wat aan. Ja, dat hält wat aan met die. Gott heeft een opgave voor die. Dat is een bediening der hingen. En zo willen we dat niet het ziet spielen met waar we nu zijn. Gott wil die brücken ook voor grote dingen doen. We zijn alle leraar. En God wil ons alle brücken, om zijn koninkrijk om te draaien. En hier in deze wereld wat te doen, om zijn koninkrijk schaffen. Hij heeft ons de gave gegeven, heeft ons alles gegeven wat ons brücht, omdat we kunnen leraar zijn. Maar wat dat brücht is, plus dat we waren deemoedig zijn met de area waar we nu krijgen zijn. Hij heeft ons alle fähigheden gegeven. Hij heeft ons zijn Heiligen Geest gegeven, omdat we kunnen werkelijk in een volop leven met God en in een weg gaan wat hij heeft voor ons. Maar hier is het ding. Ik geloof mij eenmaal, dan verzie ik wie dat nog onze tijd nog te doen. Maar ik schrijf toch aan de tijd en den stich, dat God entscheiden. Wie zei vielleicht nu zie ik eruit, nu wil ik allemaal naar het nächste level komen. God, ik heb een visie van die, nu is het tijd. En nu wil ik dus einfach mal de lijn dessen weg gaan. Wat immer dat is, vielleicht zijn dat entscheidungen in die business, op die farm, wo immer dat best, wo immer du bist. En du valt zo, nu is het tijd dat ik mal de nächste stap neem. En over de tijd en de stich, dat God entscheiden. En zo werden we ons op dat verloten. Ik geloof, de antwoord, om in God zijn volheid te leven en dat we weten, we zijn op den Reich der Stich, erst omdat we worden deemoedig zijn in den area, krijg waar we nu zijn. God, der is zo groot met ons ware denken helpen, dat we zal dankbaar zijn door waar we nu krijg zijn. Krijg door waar we nu best. En du zegt, wel, dit, waar ik nu groot zie, mijn farmerie die draait schwaar, wat immer dat alle is, irgends dingen zijn scheef gedraaid in die leven, wat immer is, vielleicht een relationship, en du zegt, werkelijk, dit is wat God mij wil hebben. Wel, ik geloof wat God wil, is, hij wil die leer in jeder omstand, waar du best, wanneer du dat laat, omdat du kannst rijden zijn voor de nächste dingen, wanneer du was bis aangegeven zijn, en zei, God, du bist de Wirt, du bist over mij, ik vertrouw op die, en du was mij leiden naar de nächste stap. En zo, ik geloof, dat de antwoord is, dat we enger doen zijn, te God, en wat dat is, dat maakt ons vrij, dat we kunnen bloß met de dingen schaffen, wat er van jou aangaan. Jezus die zegt in dat gebed, hij zegt, bid is dit. Bid dat du was van jou dat hebt wat die van jou fehlt. Op andere steden zegt hij, maar wat al je nog sorry ha. Kijk eens naar wat van jou is. Kijk naar den dag wat van jou is en zie deemoedig door wo du bist. Dit meint niet dat du niet zo streven voor mij en plans merken. Ik en Christy, we doen een vision retreat aanvangsjaar en we kijken dit jaar durch en we merken plans en we kijken vielleicht wo we kunnen nog op een vacation voor, of wat we willen erreiken thuis, wat we willen verbeteren. Dat is niet van wat ik hier red, dat slag is. Ik geloof dat zo goed, wanneer we voorop plannen. Maar wat wichtig is, dat we deemoedig zijn in den area krijg waar we van jou zijn. Dat we met dat schaffen, wo wir von der sind, dat Gott uns kann Reid merken. Da habe ich die Botschaft Reid gemerkt. Gott will uns Reid merken. Gott will an jeder einer von uns Reid merken für den nächsten Staub. Und wenn ich nur mein Leben kijk, ich habe für viele Jahre te so gelebt, dass ich dort so lebe. Meine Träume, die wären dort weit auf. Und ich habe für jeden mit deemoedig sein, hier ist das so krank, wo Gott mir nu hat, die Arbeit gut hier down. En met dit zeg ik niet dat je niet zal dromen. Ik leg te dromen, ik leg verweg te plannen. Maar de antwoord hier is dat we van jou leven. Van jou leven en dat we van jou een onderscheid merken en deemoedig zijn hier. Wenn God wil ons rijden merken. God wil die rijden merken. God wil die rijden merken voor promotion. Om de hek geven, voor de nächste level. Dat du was meer invloed hebt, meer mensen erreiken. Wat immer die arbeid is, wanneer du een missionair bent, wanneer du voor anderen beten bent, wat immer dat is, wanneer du een geschaft hast. God wil die rijden merken voor meer. We zijn dat in Jozef zijn leven, dingen wat hij daar ging, in zijn leven waar de nächste persoon die nog kijken. God die merkt am rijden. Ich meine, hij wir im Jail geschmeten, hij wir ganz van vergeten, aber hij wir dort treu en deemoedig met de arbeid, wat God am dort dazu hat gegeven. En so Gott, der schafft met op einmal hastig ons naar de nächste niveau brengt. Dat we de nächste stap zijn en meer Jeläajenheiten haben. Wenn ich noch David seine Geschichte kijk,
David wie ook een jonge jong. En hij weer bestaat. En ik stel me zo voor, hij schleudert door iedere dag met zijn slingshot. Manchmal zei we dat God heeft den Stein je guide. Heeft den beschützt, wo der Stein soll hinfahren. Ich glaube, dat hij hat sich recht gemerkt. Der hat bestab einmal geschleudert und vielleicht Aster oder Steine geschmeten mit denen. Und auf einmal hostig, dann wird das dort, wo Gott am Bruck, den Goliath dort merken. Wenn wir noch Jesus sein Leben checken, Jesus wie ein Carpenter, er ging bis zu lang im Weg, in sein Leben will ich sagen, er hat einen Schaf mit seinem Dad-Top, oder mit seinem Bruder-Top, und er ist ein Carpenter, und dann auf einmal sind sie auf der Kasse, und dann sagt seine Mom, nu ist es Zeit, nu bist du bereit, gut und Wunder, und seine Ministry fängt an. Gott, der Schaf, auf einmal hostig in uns Leben, wenn wir bereit sind, bei den Nächsten in die Welt zu kommen, wenn wir dort nicht versuchen, selbst mit unserer einen Weg zu tun. Und so was wir wel doen als leer, dass wir bloß fleißig sind, dass wir diligent sind mit der Arbeit, was wir haben, dass wir treu sind mit der Arbeit, was wir haben, und nicht einmal kicken, was ich mal gelernt habe, dann würde mir das schein gehen. Wenn ich mal der zweite Höchste wäre, in meiner Company oder meiner Ranger oder was immer das, dann würde mir das schein gehen. Wir müssen mal demütig sein und eine gute Arbeit tun, da wo ich nu sehe, und Gott, der merkt die Reit für die anderen Dinge. Er will die anderen Dinge für die. Und so wie wir das mal annehmen, dass wir sind nicht bloß gemerkt haben, bloß Trickback und sagen, well, mit mir hält das nicht was an. Gott will wirklich große Dinge tun mit uns. Und wie wir das tauschen tun, dass wenn die Tiet und die Stich ab zu Gott sind, dass Gott seine Tiet, die schafft anders an sie. Wie würde sagen, nu ist es einmal Tiet. Nu wird das Gleiche, wenn ich mal nach der nächsten Staub komme. Aber Gott seine Tiet, die schafft anders an sie. Das sind nicht Sekunden oder Minuten oder Stunden oder Jahr oder Monat oder Jahr oder wie dann manchmal Quarters, das 3 Monate auf einmal kicken. Und das ist nicht so Gott schafft. Aber wenn ich mich dann anlade, dann denke ich nach manchmal so, okay, so du hast keine Tiet, aber Tim, dort wenn mein Kopf schafft, vielleicht erst jeder Jahr eine Sekunde. Und so, wenn dort das ist, wenn wir uns ein bisschen dort anladen, dann werde ich sagen, okay Gott, ich gebe dort über die, ich sehe demütig da, wo ich nu sehe, und du wirst mich helfen, dass ich kann in den nächsten Stab kommen in mein Leben, was immer mein Traum ist. Wenn du hast halt zu mir geredet, Gott, du hast mir gesagt, ich habe einen Traum, ich habe eine Vision, ich weiß all, wo du mir was hinraupen, aber ich verlor mich auf deine Zeit. Ich verlor mich auf deine Zeit, dass du mir was da hinleiten, wenn meine Zeit ist anders. Ich will gleich von dir. Und aber Gott, seine Zeit, der schafft anders. Gott, der will haben, dass wir sollen große Dinge tun. Und er will haben, dass wir sollen die Welt verändern. Wir sollen Einfluss haben in der Welt, in unsere Community, wo immer wir sind. Und vielleicht bist du auf einer Stelle, du hast all die Vision und du denkst, so Gott, was mich da hinleiten, aber ich kann nicht. Wenn ich kann nicht die Annahme, ich kann nicht das Geld, um dort zu tun, was meine Vision ist, was Gott mir gegeben hat. Ich will die besmut machen, wenn es dort ist, dann will Gott bekriegt, die nu derg dort leert, oder du kannst dort derg leert, dass du ein guter Verwalter bist mit dort, was du hast. Mit der Ahnung, was du hast. Gott kann dir helfen, dass du kannst leeren, wo ein guter Verwalter sein. Wenn du mehr Ahnung hast, wenn du mehr Geld hast, vielleicht bist du von dir, dann kannst du sagen, was will Gott mir lehren durch das? Vielleicht will Gott mir lehren, dass ich ein besser verstehe investieren. Wo soll ich mein Geld investieren? Wo kann ich das investieren? Und Gott, der kann dich helfen, Gott, der will die lehren, und er will haben, dass du sonst wiederkommst. Was immer das ist, werden wir an uns wissen, dass wir bereit sind für den nächsten Staub. Und ich glaube, das kann Gott durch uns tun. Jakobus, der redet ein klein bisschen wieder von das. Und Jakobus 3, Vers 13. Er gibt uns hier some ideas, wo wir können weise sein, wo wir können weit, dass wir auf Gott sein Weg sind, und wo wir können uns bereit merken für das Nächste, was Gott für uns hat, wo wir können weise handeln. Und er sagt es das. Es mag irgendwer weise und verständig. Wer will weise und verständig sein? Wir wollen weise und verständig sein, und all 3 Mal in der Zeit, wo wir gerne leben. Wir wollen einfach weise sein. Ich will weit, wo Gott mich handelt. In dieser Zeit, wo wir gerne sind, wo ist es Gott, dass du mich handelt? Und ich will Verständnis haben, ich will die Dinge verstehen. Nu, wir wollen Gott verstehen, wo uns handelt. Wir wollen Verständnis haben, wo Gott schafft. Das meint nicht unbedingt, dass wir alles verstehen können mit Coronavirus, oder Vaccine, oder nicht Vaccine, oder all die Dinge, die angehen in unserer Welt. Aber even dort, Gott der sagt, dass der Weis und der Jätelje, die wir verstehen. Und so werden wir weise sein, und werden wir verstehen. Ich will das tun. Und so, er sagt, wenn wir weise wandeln, und weise verständlich sein, der soll in seinen guten Wandel wiesen, dass er weise
en truhartig ist. So dat merkt ons zijn, wie willen truhartig zijn, wie worden met ons wandelwijze, met ons leven, zoals we leven, dat we truhartig zijn. So dat kan je verstaan. Aber, hij zegt, wanneer je aber betere afgangs en een nützliches Streben im Hart haben, dann puch nicht mit der Wahrheit. Weil hier sind zwei Dinge. Erstens, wo wir noch kicken, noch bessere Aufgangs. Das ist ein schlechtes Ding. Bessere Aufgangs in uns Hart zu haben. Ein einsichtiges Streben, was wir bis noch ankicken. Selfish Ambition. Alles, was soll ran mir drehen, das für mich, das für mich, das für mich. Aufgangstig sein. Und wir leben in einer Zeit wirklich, wo es so einfach ist, aufgangstig zu sein. So ist das von der Tag schaffen mit Social Media und Bilder. Wie kann einmal sein, wenn die Nächsten sind weggefahren, die sind on the beach und die haben ein Reise gekriegt, die haben sich einen besseren Truck gekauft und die haben noch eine Ranch. Und mir passiert das nicht. Und ich habe gedacht, das wäre für mich. Und dann fängt die bessere Aufgabe an. Und er sagt, dass wir sollen abpassen, für das nicht was in uns Hart sind. Und auch, dass wir uns bloß noch anstreben. Und ich weiß, das passiert. Wenn wir ganz abrechtig sind, dann würden wir sagen, ja, diese Aufgabe, die ist mir all passiert, dass ich aufgangstig sehe. Ich sehe bei der Arbeitsfläche und somebody hat einen Raise gekriegt, die hat mich betalt gekriegt, das ist nicht der Manager geworden, ich sehe nicht, die hat eine größere Verantwortung, bei der Schule, da haben sie ihm angenommen, ein Projekt zu tun, ich dachte, dass wir meint, und wir fangen an aufgangstig zu werden. Somebody else, der kriegt den Kredit, in den was sei gelaufen, und aber wenn der wirklich wüsste, dass ich da hängen wir, dann würde ich gelaufen kriegen, ja, dann kriege ich gelaufen, und wir waren aufgangstig, wir haben eine bessere Aufgabe. Und so hij zegt, pas op voor dat. Wanneer je willen wijs zijn en wanneer je willen verständnis hebben, dan doet niet deze afgangs in je hart laten zijn en dat je best naar je waar streven, dingen wat je verjunt wil. En dit, wanneer het hier staat zo zegt, eenutzig streven, selfish ambition, dit meint niet dat we niet zullen streven zum Wiederkommen. Dat is niet wat het hier staat zo meint. We willen alle streven zum Wiederkommen, naar een nächste Level komen. We willen een betere arbeid hebben. We willen ook schaffen dat we een raise krijgen. Al die dingen. Dat is niet van wat het hier redt. Van dit hier staat ze dat eenutzig streven, wat er bis naar mij komt. Dat is wat anders. Dat zijn de dingen wo wir glauben, dass mir soll einmal eine Heche hoch war, ich sehe so sehr fan, das nächste sagte dann puch nicht. Und so, was ihr mal darauf ankommt, ist, dass wir puchen und wir sagen, wenn ihr bis mal wisst, wo gut ich wir, und ich kann diese Dinge so gut tun, und hier sehe ich all, und ich sehe all right, mal den nächsten Staub nehmen. Und er sagt, wie soll das nicht tun? Auf Englisch sagt er dort, boast and lie. Das sagt er, liehen und pochen. Und manchmal dann, gleich so sagt man es vielleicht in Gesicht an, und wie liehen, vielleicht nicht liehen, aber wenn der Nächste hat, vielleicht eine Promotion gekriegt, einen neuen Truck gekauft, oder was immer das ist, dann sagen wir bloß noch, oh, ich sehe aber so schaftig für die. Und aber in unser Lab würden wir sagen, oh, aber das sei ja lange nicht fair, dass er dort hat. Und so das von, was er hier redet. Er sagt, da dort nicht Thomas, und es dort Dinge. Sieht abrechtig, wann auch der Nächste Herrlichkeit kommt, das was wir tun. Und so, aber das ist selfish ambition, das hier ist das, so das meint, dass wir feilen uns manchmal so, keiner sieht mich, und ich habe lange geschafft, mir wird gleich sein, und ich komme nicht fair weg, wenn die seien wirklich nicht die Dinge, was ich tue. Ich glaube, ich sollte all sein, oder mir soll es mal da sein. Das ist von was hier ist, das so redet. Das meint nicht, dass wir nicht sollen Fokus sein und all die guten Dinge tun, damit wir wiederkommen können. Und Jakobus, der jetzt hier ist, das wieder, und er sagt, so ist dort so eine Weisheit, wo wir gerade von das hier ist, das wir aufgans und eenutzig streben. Er sagt, willst dort sterben nicht mit der Wahrheit. So eine Weisheit kommt nicht von boven. Das kommt nicht von Gott. Der stammt von dieser Welt. Der ist anjässlich und stammt von den Soten. Und als ich da über das dachte, dann dachte ich so, die Soten der Welt wirklich jeder Tag schafft, die, dass man seine Aufgaben zu kriegen, über die, was der Nächste hat. Die Aufgaben, was er sagt in mir, da was Jana hat, das soll mich treffen. Ich habe auch lange geschafft, ich soll das haben. Das ist nicht fair, dass Jana dort haben vor, wie soll auch keiner da haben vor. Und das von was das redet. Und die Soten, die schafft damit jeder Tag, dass man seine Aufgaben zu kriegen, und dort wir waren noch anselzig, wo wenn, because dort wird den Weg bloß trägholen, dass wir nicht dahin kommen, wo Gott uns wirklich von haben will. Wenn wir noch Josef sein Leben kicken, Gott der hat einen Plan für ihn. Er gab ihm den Traum, dass er der zweite Höchste sein in das Land. Und ich weiß nicht, was du für einen Traum hast und was Gott für eine Vision hat für dich, was er dir gesagt hat, was du sollst tun. Aber wenn wir aufgangstig sind, und wir ihn sich jetzt streben, bloß noch eins haben, die Soten, die dort da werden,
wenn hij will haben, dat soll bis länger dir, dat wir nicht dort waren, was Gott wirklich für uns hat. Und so werden wir aufpassen, dass wir nicht aufjänstig waren. Und so ich ihr sehe, das so leicht, aufjänstig zu werden in der Zeit, wo wir werden leben. Und so Gott hat wirklich eine Ursache für uns, wohin wir hier dazu sind. Wo die Menschen aufjänstig und nusig sind, du hast alles in der Ordnung und da geht es weißt du. Da will wir nicht sein. Und dann geht er wieder und er sagt, aber mein je, dort ist nicht der Hänger, wenn die Schrift sagt, mit Eva wirkt Gott über den Jes, den er in uns wohnen lässt. So das Jes hier, wo er überwirkt, das ist der Jes, was er uns gegeben hat, ist wie Jesus annahm. Er gab uns den Jes, und das hat er uns gegeben. Jesus der Jink und betont den Preis. Aber Gott sagt, ich will den Jes geben, ich will den Heiligen Jes geben, der wird mit ihnen gehen. Das ist von den Jes, was er hier so redet. Und er sagt, glaub du erst nicht der Hänger, der wirkt über ihn. Und er will haben, dass der Jes, der soll uns leiden. Und dabei will er uns gerade Genot schenken. So, er wirkt über uns und er will uns gerade Genot schenken. Diese gerade Genot hier, das ist nicht der Genot, was uns reinmerkt von Sinn. Ich meine, Genot hat uns rein, er hat Genot über uns und das merkt uns rein von Sinn. Dort ist was passiert. Er sagt, er hat uns den Jes gegeben, er wirkt über den. Diese gerade Genot hier, von was er hier redet, das sind all die Dinge, was uns fehlt, damit wir in das Leben erfolgreich können durchgehen, ganz voll ableben mit Gott, ab sein Weg gehen, was er hat für uns. Das ist die gerade Genot. Er hat uns den Heiligen Jes gegeben und er will uns manchmal ja prophetische wird und sagt dann so ungefähr, was wir das nächste Woche beleben. Wir sind vielleicht in Kapitel 3 und er sagt dann vielleicht in Kapitel 9, was passiert. Ich habe einen Freund, der hat das zu mir getan. Even über das letzte Jahr hat er manchmal zu mir geredet und ich dachte so, was sagst du zu mir? Und von der kicke ich und some von den Dingen hat Gott Krieg dort so geführt. Gott, der sagt manchmal zu uns Dinge durch Propheten und sagt, was das nächste wird passieren. Er hat der Heilige Jes redet zu uns. Und so dort sind die Dinge, was er hiervon redet. Er wird uns gerade Genot schenken. Er wird uns gerade Genot geben, damit wir können weiten, wo er uns handelt. Das ist von was er hier ist, das so redet. Und darin sagt er, Gott ist jeder, was stolz sind. Auf Englisch sagt er opposes, und so jeden, was dort meint, als er kommt einfach mit alles jeden, dass wir nicht selber stolz sind. Er kommt einfach jeden dort. So ist die Footballspieler und diese Jungs und diese, die weiter wird das schafft, da sind einmal eine Lane Jungs abgelehnt und die stehen da einfach, dass die Jahre nicht da waren durchkommen. Und kick mir dort Wort ein bisschen ab auf Englisch und das, was er meint. Die oppose, die stehen einfach bis hier und sagen, hier geht es nicht durch. Hier sollst du nicht durchkommen. Und dort zum Bett, was hier ist dazu meint. Gott, der kommt und sagt, ich stehe jeden dort. Ich will nicht haben, dass die alle stolz sind. Wo wenn nicht? Er sagt aber die, was die demutig sind, jaft er Genot. Unsere Botschaft von der ist, dass wir demutig sind, kriegt man dort, wo wir von der sind. Und so, wenn wir jeden dort kommen und nicht stolz sind in uns Hort, er wird uns Opportunities geben. Er wird uns Jeläajenheiten geben, er wird die Dere aufmerken, er wird uns die Genot geben. Das sind zwei verschiedene Dinge. Stolz oder diese Genot. Und wir müssen denken, diese Genot sind die Dinge, die uns wirklich fehlt, um jeden Tag zu leben, in den Fall ab, dass Gott das will haben, in den Weg, was er hat für uns, um wirklich in Engerscheid merken. Und dann sagt er dann also, Enger stellt ihn Gott. So, noch einmal war Gott ist der Wirt, Gott ist über uns, er ist der Boss, und wie hier zu Arm. Und so werden wir uns arm enger stellen, er hat die Zeit bestimmt, er wird den Stich bestimmen, er wird uns noch den nächsten Level nehmen. Ich glaube, was wir mit in uns Kopf bis klar merken, ist, dass Gott die Welt wirklich hat, dass wir selber wiederkommen. Manchmal fällt sich so, dass wir kommen bloß nicht wieder, und ich glaube, dass Gott seine Schuld, und ich soll mal wiederkommen. Gott die Welt wirklich hat, dass wir selber wiederkommen, er will uns noch den nächsten Level nehmen, wenn wir demutig sind mit den Area, wo wir nu krieg sind. Aber er sagt, also, en stellt ihn Gott, stellt ihn jen den beisen Feind, so wenn wir jen den kommen krieg, so wie jen stellt dann wird er von jen verschwingen. Und ich glaube, dass er das sagt, dass er wird. Dass er wird. Und ich glaube, wir als Christen leben mal zu viel mal so dort, well, proef das mal, und wenn ihr das gleicht, dann wird er vielleicht, ja, dann wird der Teufel vielleicht verloren. No, nicht von Sand. Wir den Bus jen ankommen, und er wird.
En ik geloof, we willen kunnen alle een Geschichte vertellen, wo we willen zeggen, ja, dat stemmt, ik zie jij in je komen en hij verleidt. En zo wilden we blijven bij dat doen, because het is niet vlees, wanneer we jij in komen, die vindt, die wordt verloren. Nu dat je nog gaat, dan wordt hij ook dich bij je zijn. En zo, wel best dich bij God gaan, wel best dat toestaan, hij is de leraar, du weißt, wat er in mijn leven wat passiert, wanneer ik dat van jou ook niet alle kan zijn. En op de steed waar ik van jou zie, ik geloof dat danach God, du hast een groter plan voor mij, du hast mij een vision gegeven, du wirst mij door de nächste level nemen. Ik weet niet wat het is, vielleicht hast du dat du was die befried, hast die nog niet befried. God heeft die al een vision gegeven, du wirst een dag befried zijn, dat passiert niet. Wat immer dat is, we hebben alle een verschillende dromen en visionen, wat we hingen gaan en we feilen zo dat niet. En wat er veelmaal passiert is, wanneer dat eenmaal een beetje een setback is, of wie moet eenmaal een beetje terugbacken, dan fällt sich an, so dat is alles te nisch, ik geef op, we zijn terug en we tragen hier water. Wat immer dat is. En dat is niet wat God zijn plan is. God zijn plan is, dat we bis naar aankomen, deemoedig zijn en hij wordt ons naar de nächste level nemen, wat immer dat is. En ik geloof wat erop aankomt, of wat we zullen doen, is dat we te onze droom, meermaal dat we te onze droom staan, wie wordt het hier het nächste zijn. So Lucas, hier is het so Lucas 9, dit is wat Jezus zegt. Ik lees dat allemaal in de Bijbel, wanneer ik kijk dat rood geschreven is. De ganze Bijbel is van God. Ik neem dat alles aan, dat is God zijn woord, dat heeft Jezus gezegd, heeft God gezegd, tegen mensen. Maar wanneer het rood geschreven is, dan laat ik me allemaal aan, Jezus die weer daar en hij vertaalt en somebody schrijft op. Dit zijn zijn woorden. En hij zegt, is dit zo. Dan zegt Jezus, dan zegt hij, taan alle. Wer met mij metkomen wil, moet van zichzelf vergeten en dergelijk dat kruis op zich nemen. En mij nu volgen. En basically wat dit meint, dat is mijn weg, van zoals ik dat wil, ik geef dat iedere dag op. Dat meint niet dat ik niet een droom heb. Dat meint niet dat ik meer dingen wil doen. Ik wil meer rekenen. Maar ik sta iedere dag op, dergelijk zegt het, ik kom voor God en ik zeg, die plan zal passieren. Niet mijn wil, maar die wil zal passieren. Du hast mijn roep gegeven en ik ga iedere dag en zeg, ik geef mijn leven op. Dat meint niet dat ik niet kan en goed het leven heb. Maar mijn ene wil geef ik op en ik zeg, God, ik ga die wil hingen aan. Ik ga die wil hingen aan, want ik wil erfolgreich zijn, ik wil werkelijk een onderscheid merken in dit leven. Wem eraan te doen is, zijn in het leven te raden, die wordt het verliezen. Wanneer du was bloß schaffen en zei, ik wil het doen, ik wil mijn company opbouwen, ik wil het doen, ik wil wiederkomen, ik wil zo'n dingen doen, dit ga ik klaar, ik wil die wijzen, die wordt zijn leven verliezen, die wordt het niet herrekenen. Dat is wat hij hier dit zo zegt. Maar wer zijn leven aan mijn halven verlieren wordt, wordt dat raden. En zo, God die zegt hier, wanneer dat mijn weg was doen, wanneer du was naar mijn hartje, en die was dat naar mijn weg naar doen, ik wil die helpen. Ik wil die naar de nächste niveau brengen. Ik wil die helpen dat du kannst naar de nächste stap komen, wenn werkelijk dat is wat God wil. God wil dat we erfolgreich zijn en dat we weer wiederkomen. En zo wat het dan brukt, als ik geloof, dat brukt meermaal dat we bloß verstorven te onze droom en geven God de vrijheid den droom te vervullen. Dat heb ik opgeschreven, dat is niet uit de Bijbel, maar dat heb ik opgeschreven. Dat is dat we verstorven te onze droom. Meint dat nu den droom wat we hebben en dat wat we alle plannen, dat alle te zien schmieden? No, dat is niet van wat ik red. Van wat ik red is van dat ik dat wel zelfs doen. Dat te zien, dan zei ik, God, ik kan het niet zelfs, ik verloot me op die, ik wil deemoedig zijn met de arbeid die ik nu zie, op deze range die ik zie, met dit wat ik nu schaf, en ik merk me uit, ik loot me uit met God voor de nächste stap wat du voor mij hast. Dat is van wat het hier is, dat zo redt. En zo, ik weet niet gelijk hoe du best in die leven, maar ik weet, we hebben alle den droom en den verlang om wieder te komen. Maar ik wil ons besmoot merken, dat we zijn alle leraar. God heeft ons geroopt om leren. Vandaar dat we den Mamesdag vieren en we hielden dat al. We de Mames leiden doen en we de Mjales leiden doen. En alle zullen we leren op een beste niveau. Maar niet anders, dan fangen we aan met onszelf te leiden. En manchmal is dat even schwer, mezelf te leiden. Wo wil ik de nächste stap heen? We werden ons loterij merken van God. En ik geloof dat we zijn alle leren, dat hij ons kan gebruiken, om werkelijk een onderscheid merken. En dat is de tijd waar we zijn. En de dingen die changen om ons. De technologie die changed. En we moeten ons even dingen leren. Hoe schafft dat alle? Dat is alle damit aan. Maar God, die wil ons rijden merken voor grotere dingen.
Wie wordt het zijn in Jozef zijn Geschichte over de nächste paar Sünde, wo Gott am Reiden mag. En ik wonder een beetje, wo du bist. Vielleicht bist du op een stad, wo du hast een deel verloren, vielleicht een deel geld verloren, vielleicht Dinge schief gedreht en du sagst, ik dacht, dit is wo we gaan gingen en nu zijn we hier. Wo is dit mogelijk? En ik wil die moed merken, wat immer het is, wat immer in je heim passiert is, in dein leven, wat immer een relationship, of wat immer er alle aangeht, wil ons best deemoedig merken en zeggen, voor God, du bist mijn leider, du was mij vier naar de nächste stap, en ik wil best trouw zijn met de area waar ik nu krijg zie. Wenn Gott die wil hebben, we zullen van jou trouw zijn, met de dingen waar we van jou zijn. En hij wordt ons leiden, hij wordt ons vieren. Zo waar we leren dat we van het ganze leven, dat we best betere leider kunnen zijn. Betere leider in onze jeugd, in ons heim en waar immer we zijn. So ik hoop dat dat de hulp was voor die, dat van jou een beetje zoals een introduction te mijn nächste rie van boodschappen zo komt terug en wel we leren wo een leider te zijn. Voor am Himmel, dankzij voor die woord en dankzij voor de Jeläajenheid van even van jou hier top zijn. En leer wo we kunnen een leider zijn, wo we kunnen wieder gaan. En ik bid bis heel juist dat u was reden te jeder einen en jeder einem wiesen wat van jou hier is. Dat hij wordt online zijn. Vielleicht so dingen passiert in haar leven wat zich zo fällt, ik zie eigenlijk teruggegaan van wo God mij handelt. En wonderen vielleicht wat je aan in het leven. Ik vraag bis God dat u etwas rijden merken voor de nächste stap, voor grotere dingen, om dingen aan anderen in deze wereld voor die. God, ja van ons best genoten dit, ja van ons best alles wat ons fehlt, dat we kunnen jeder dag gekleid zijn met deze genoot wat u zegt, dat we kunnen een Unterschied merken. We danken dir voor wat u was stellen in Jezus naam. Amen.